De voormalige oude school in Heide werd in een nieuw jasje geopend door de burgemeester. Vandaag een historisch moment. Een mooi moment, een feestelijk moment denk ik. Lang mee bezig geweest. Dat de school kreeg dadelijk een andere naam. De functie had hij eigenlijk al, een andere functie. Goed, nou gaat het gebeuren. Wat werd de nieuwe naam van het schoolgebouw, van het oude schoolgebouw? Sjoerd, pak de hand eraan, trek het ervan af. En de nieuwe naam werd de school. De school, dat is een nieuw ontmoetingspunt voor de hei. Het is, na de schoolsluiting vielen we in een gat. De reuring was in het dorp, de beleving, het leven. Ja, zeg maar, er was geen beweging meer in het dorp. En zoals je hier vandaag ziet, is het weer terug in het dorp. En dat hebben we na 7 jaar keihard werken met heel veel mensen uit de hei klaargekregen. Ja, waarom is dit speciaal? Je moet eigenlijk gewoon zien, een school is een ontmoetingspunt waar de kinderen zien. Daar komen de ouders bij elkaar. Daar werden ideeën uitgewisseld van nieuwe initiatieven en zoiets. En op het moment dat die school wegvalt en de kinderen gaan en luren naar school en naar IJsstein, dan komen die ouders van de hei niet meer op deze manier bij elkaar. En dat hebben we nu met de nieuwe invulling van dit gebouw. Hebben we dat teruggekregen. Hier komen de mensen bij elkaar, ze staan met elkaar te buurten, er komen weer ideeën. Je ziet ook dat sinds een man of wat Cor nodigt uit is al 3 keer geweest. Hele goede bijeenkomsten van een muziektherapeut hier op het dorp. Nu had ik allemaal muzikale vrienden uit. En dat zijn hier gezellige middagen. Een pubquiz werd gehouden. We gaan over een paar weken 4, 5 een rabarberfeest organiseren. Dus alles om mensen weer bij elkaar te krijgen en te ontmoeten, tegenkomen. En zo zien we gezamenlijk in het dorp. Woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag is bakkerij Van Gastelt voor de middag open. Vrijwilligers draaien dan de huiskamerdienst, de lunchroom. Het terras is open. En ja, we gaan dadelijk de zondag in. De fietsers komen wel langs. We liggen hier op de fietsroute van de knooppuntenroute. En daar kunnen de mensen hier een kleine lunchkaart kunnen ze gebruik van maken. We hebben een dorpskeuken. Er werden kookactiviteiten in gedaan. Ik zelf doe ook aan kels koken. We hebben een keer met vaderdag vader-dochter koken gedaan met een groep. En dat zijn allemaal nieuwe activiteiten. Waar je met mensen waar je dan normaal gesproken iets minder contact met hebt. Nou, op een heel intensieve manier in de middag of de avond bezig zit. En dan leren mensen wat beter kennen. Dat is mooi. Ze hebben de naam heel goed geheim kunnen houden. Ik wist hem zelf ook niet. Totdat de burgemeester samen met Sjoerd en Guillemien het bord onthuld hebben hier achter mij. De naam is geen verrassing, want dit is gewoon de naam zoals het gebouw in het dorp genoemd werd. Wat is het eerstvolgende wat op de planning staat hier? Cor nodigt uit, is volgens mij over 2 weken. Dus zondagmiddag, ik moet op de affiches kijken. Maar dan hebben ze weer 6, 7 muzikale vrienden van Cor. Die komen hier een muzikale happening houden. Toen de school wegviel, dachten we dat we in het dorp in een gat zullen vallen. Maar nu hebben we een ontmoetingspunt van 0 tot 80 en ouder. Dus eigenlijk, schoolsluiting is een zegen geweest. Kost het toen niet zeggen, maar nu wel.